hoe is het met jullie? Vast wel goed, hè? Ja, drukke week gehad op school. Was het leuk? Wat naar je zin gehad? Ik hoop het wel. Weet je, we zijn vandaag bij dag 4 en dag 5 aangekomen van de schepping. Vorige week hebben we dag 1 en dag 2 en dag 3 gehad. En ja, weten jullie nog wat daar nu allemaal op gebeurde? Want dat, ja, moet natuurlijk wel even goed in de pocket hebben, of in de hersens hebben, dat we weten wat gebeurde er nou op de eerste dag. Vertel. Ja, inderdaad. De Heere God schiep het licht en de Heere God schiep het donker. En de tweede dag, weet je dat nog? Weten we nog wat gebeurde er nou de tweede dag? Ja, inderdaad. De hemel en de aarde. De aarde en de hemel. En de derde dag, wat was er toen? Wat gebeurde er die derde dag? Nee, niet dat. Maar het land en de zee. Op de derde dag gebeurde, maakte de Heere het land en de zee. En nu, vandaag, gaan we het over de vierde dag en over de vijfde dag hebben. Hij vult het aan. Dus we gaan eens kijken. En ja, wie gaan we er nu eerst eens bij halen? Want ja, die is wel ook belangrijk, toch? Wat weet je hoor? Rick, juist, Rick. Ja, Rick. Hallo, Rick. Hallo allemaal. Ik ben er ook weer bij. Kijk, dat is fijn, Rick. Heel fijn. Ja, weet je, ik heb zin in een spelletje. Oh, dat is goed. En wat voor spelletje wil je dan doen, Rick? Nou, weet jij wat? Ik weet wel, een spelletje. Ik omschrijf iets en dan moet jij raden wat het is. Oké, begin maar. Even kijken hoor. Het geeft licht. Hulp. Nee, ik ga verder. Het is in de lucht. De wolken. Nee joh, dat kan toch niet? De wolken geven toch geen licht? Oh nee, dat is waar. De zon. Ja, bijna. De sterren. Bijna. Dan. Oh ja, ik weet het al. Dan blijft er nog maar één ding over. De maan. Inderdaad, goed geraden, Rick. De maan. Weet je, dat is mooi hè, de maan. Maar ik snap het niet zo goed. Hoe kan er overdag dat de zon schijnt en 's nachts de maan? Weet de zon dan nou precies wanneer het dag is en de maan precies wanneer het nacht is? Waar komen die zon en die maan eigenlijk vandaan? Tjonge, zeg. Wat stel jij veel vragen? Weet je wat? Ik ga straks het verhaal uit de Bijbel vertellen. En dan heb je precies alle antwoorden op jouw vragen. Oh, wat leuk! Ik ben heel benieuwd. Want staat het in de Bijbel? Waar dan? Nou, dat staat inderdaad. Zit er inderdaad in de Bijbel. Heeft God er ook de zon en de maan en de sterren gemaakt? Nou, dat ga je zo horen, Rick. Even geduld. Oh, nou, ik ben benieuwd. Ga maar in de kring zitten bij de jongens en de meisjes. Oh nee, dat kan natuurlijk niet nu, hè. Dat had ik wel bijna tegen jou gezegd. Maar dat kan niet. Ga maar lekker zitten. En, ga maar goed luisteren. Want ik ga het je vertellen wat de Heere God op de vierde dag en de vijfde dag gemaakt heeft. Dan weet je precies hoe het ging. Wow, ik ben heel benieuwd hoor. Ik ga heel goed luisteren, want zijn jullie ook zo benieuwd?
Weet je? Ja, ik wel. Nou, ik ga zitten. Heel goed, Rick. Nou, en dan gaan wij beginnen aan het Bijbelverhaal over de vierde en de vijfde dag. Dus, je weet het, hè? De vierde en de vijfde dag. De Heere God heeft op 3 dagen al hele mooie en bijzondere dingen gemaakt. Nu is het al dag 4. De aarde heeft lichten nodig, zei Heere God. Die lichten moeten laten zien wanneer het dag is of wanneer het nacht is. En wanneer het zomer is, de zon schijnt, wanneer het lente is, de bloemetjes komen, wanneer het herfst is, de blaadjes vallen van de boom, of wanneer het winter is. En als we geluk hebben in de winter, in Nederland, dan sneeuwt het, of dan vriest het, dan kunnen we schaatsen. Elk jaar en elke dag opnieuw moet de zon laten schijnen. En moet het ook nacht worden, moet het dag worden en nacht worden. Elke dag opnieuw. En zo maakte de Heere God een groot licht voor de dag. De zon! Nou ja, als ik nu naar buiten kijk, hebben wij niet echt zon vandaag. Maar hebben we afgelopen maanden wel gehad natuurlijk, hè. Heerlijke zon, lekker warm weer. De zon straalt, de zon geeft warmte. We worden er vrolijk van, we gaan ervan lachen. Toch? Tenminste, ik wel. Ik ga lachen van de zon. Ik word blij van de zon. Jij ook? Vast wel. En weet je, de Heere God maakte toen ook lichtjes voor in de nacht. Hij maakte een maan. En de Heere God maakte de sterren. Heel veel sterren. Heb je alles 's nachts naar buiten gekeken, naar boven. En hoeveel sterren zag je toen? Kon je ze tellen? Ik niet hoor. Want er zijn er zoveel, hè? De Heere God zet ze allemaal aan de hemel. En de sterren, die schitteren zo, hè? Die fonkelen zo in de nacht. De Heere God keek er een poosje naar. En ook nu was de Heere God blij met wat hij gemaakt had. Zo is het goed, zei de Heere God. Toen werd het nacht. En de vierde dag was voorbij. De vijfde dag brak aan. De vijfde dag. De Heere God, die keek naar het water. En weet je, als je naar het water kijkt, dan zie je van alles. Maar de Heere God keek naar het water en weet je wat hij zag? Wat zag de Heere God? Nee, dat nog niet. Weet je, hij zag alleen water. Alleen maar blauw water. Weet je, dat water is nog wel leeg, dacht de Heere God. Ik moet daar wat leuks van maken. Daar moeten vissen in komen. Die maken de zee levendig. Toen schiep hij vissen. Een heleboel soorten. Je kent ze wel. De kleine goudvisjes. En de grote haaien. De kronkelende palingen. De ontzettend grote walvissen. En? Weet je wat hij ook deed? De schildpadden. Ja. Die maakte de Heere God ook. Voor in het water. Ze kregen allemaal prachtige kleuren en mooie vormen. Sommigen kregen een scherpe neus als een zwaard. En sommigen kregen 8 armen. Weet je welke dat is? Dat heet een octopus, een inktvis. Die kregen 8 armen. Daarna keek de Heere God naar de lucht.
Die is ook wel erg leeg, hè? Is wel blauw. In de zomer. Maar, ja. Kijk, en witte wolken. Maar wat hebben we nog meer? Er moet meer komen. De Heere God schiep ook de vogels. In allerlei soorten. Weet je, die kleine musjes achter in de tuin. En de grote adelaars in de bergen. Die schiep de Heere God allemaal. En als je goed kijkt, zie je de meeuwen op het strand. En de duiven in de duiventil. De grote uilen die overdag slapen en 's nachts wakker zijn. En de kleine vogeltjes, de kleine meesjes in mijn hand, die in mijn hand passen. Aan het einde van de dag was de zee vol met vissen en de lucht vol met vogels. Zo ontzettend mooi, ze maakten prachtige geluiden. Als je goed luistert naar de vogels, schitterend. De Heere God keek een poosje naar al die vissen in de zee. Hij zag een dolfijn schitterend uit het water komen. Een walvis die naar boven komt om lucht te halen. De roggen die nou op zoek zijn naar eten. Een papegaai in de lucht, in de boom. Met schitterende kleuren. Rood, geel, groen, blauw, alle kleuren van de regenboog. De Heere God keek er nog naar. En bleef maar kijken. Hij zei, dit is zo goed, dit is zo mooi. Hij zegende alle vogels en vissen. Weet je nog, zegenen? Hij zegende alle vogels en vissen. Jullie zijn met zoveel... En dat moeten jullie blijven. Jullie krijgen kleine vogeltjes en kleine visjes. Zodat er altijd vogels en vissen zullen zijn. Het water en de lucht moet helemaal vol zijn van jullie en door jullie. En toen was het weer avond. De vijfde dag was voorbij. De Heere keek ernaar. En hij vond het ontzettend mooi. En toen werd het weer morgen. De zesde dag. Maar dat komt de volgende keer. De Heere God maakte de aarde. De aarde was mooi met land en met water. Maar vond de Heere God dat hij klaar was? Nee. Hij maakte nog meer. Hij maakte vogels en vissen. Eén vogel? Nee, heel veel verschillende soorten. Eén vis? Nee, ook heel veel verschillende soorten. God wilde een aarde vol verschillen. Om van te genieten. Noem maar eens eventjes een paar namen op van vissen. Van soorten vissen. Goed, dolfijn. Ja, orka. Ja, walvis. Ja, paling. Ja, kreeft. Inderdaad. Weet je, wij mogen de Heere God ook danken voor zo'n mooie aarde. En voor zo'n mooie zee vol met vissen, vol met vogels. Wij mogen de Heere God al verdanken en dat gaan we doen. Zullen wij onze handen vouwen? Onze ogen dicht doen. En dan zeggen we, heel eerbiedig, grote God, machtige God. Als we om ons heen kijken, zien we steeds weer wat nieuws. Zoveel moois hebt u gemaakt. De planten, de zon, de maan, alle sterren, alle vogels, alle vissen. De aarde is zo prachtig. Wij zijn blij dat we ervan mogen genieten. Wij aanbidden u omdat u de grote schepper bent. Van de hemel en van de aarde. In Jezus' naam vragen wij dit en danken wij u hiervoor. Amen.
Mooi. Weet je, we gaan lekker zingen. Maar we gaan ook onze tekst leren. En onze tekst die luidt... Even kijken hoor. Dat is Psalm 121 vers 2. Mijn hulp is van de Heere die hemel en aarde gemaakt heeft. Nog een keer. Mijn hulp is van de Heere die hemel en aarde gemaakt heeft. Nou, dan gaan we nu lekker zingen. Die ben ik vergeten. Maar die zit wel. Die kan je natuurlijk wel vinden onder het filmpje. Kan die downloaden. En dat is een werkblad met heel veel plaatjes. En er horen twee plaatjes bij elkaar. Ga maar op zoek. Je mag een lijntje trekken tussen de plaatjes die bij elkaar horen. En uiteraard mag je daarna ze inkleuren. En ja, weet je, dan zijn we nu weer aan het einde gekomen van deze dienst. En Rick, wat heb jij geleerd? Nou, weet je, ik heb heel veel geleerd. Ik heb zoveel geleerd. Op al mijn vragen heb ik antwoord gekregen. Heel goed, Rick. Ja, daar ben ik zo blij mee, hè. Ja, echt heel erg blij. Weet je? Fijn, Rick, fijn. Dan, Gaan we tot ziens zeggen, hè? Ja, inderdaad. En volgende week weer de volgende 2 dagen, hè? Ja, inderdaad.
inderdaad. Nou, tot ziens allemaal. Tot ziens. En ik kijk uit naar volgende week. Tot ziens allemaal. Tot de volgende keer.